Ik denk dat veel mensen, ook ik, erkenden dat het niet zo goed ging, het functioneren van mevrouw Vogelaar. Dus op zich dat er besloten wordt dat er gewisseld zou moeten worden, daar heb ik niet zoveel tegen. Sterker, ik vind het wel sterk als men het besluit neemt, halverwege, om een niet goed functionerende minister te vervangen. Maar in een parlementaire democratie behoort het ook zo te zijn dat in de Kamer daarover verantwoording wordt afgelegd. En nou ja, dat is in dit geval bepaald niet zo. Ik vond het vooral verrassend zoals het is gegaan. Ik vond het verrassend dat binnen 24 uur de opvolger alweer bij de koningin was. Ik denk dat het chic was geweest dat je een gesprek had gehad met mevrouw Vogelaar. En als dan daar de conclusie van was geweest van mevrouw Vogelaar, ik ga weg omdat ik geen vertrouwen meer heb van de partij of van de fractieleiding of van de fractie, dat je daarna een opvolger gaat zoeken. En dan was die opvolger maandag of dinsdag bij de koningin geweest. Wat had dat nou uitgemaakt? Ja. Dit vond ik wel een beetje gênant. Ze zei zelf dat ze veel amateurisme meemaakte in de Partij van de Arbeid en in de top. Maar dat je hiervan wel moest zeggen dat het buitengewoon professioneel was geopereerd. Het is eigenlijk als een machtswisseling bij een grote bank. Heeft dit zich voltrokken. Ik moet zeggen dat ik het menselijk wel heel pijnlijk vind dat iedereen ervan weet. Blijkbaar is hij ook weken geleden al aangezocht. Ja. En zij zelf niet. En er is ook gezegd dat de bedoeling was dat in harmonie zij af zou treden in het weekend. Nou, ik geloof ook niet dat zij in die overtuiging weet. Het was vanaf 2000 al met het integratiedossier bezig geweest. Dus ik denk dat mevrouw Vogelaar gebracht heeft wat ze kon brengen. En dat de fout destijds door de Partij van de Arbeid is gemaakt. Door haar in te huren? Door haar erin te halen. En achteraf zegt mevrouw Vogelaar, ja, de fractie die was veel harder. Die stond een veel hardere aanpak voor dan ik. En ik denk dat dat nou net het probleem was van mevrouw Vogelaar. Want die zogenaamd harde aanpak van de Partij van de Arbeid, die was nog te zacht. Dus dan kun je nagaan dat zij natuurlijk helemaal een groot probleem heeft. En ik denk dat Bos als politieke leider van de Partij van de Arbeid ook het recht heeft om te zeggen van nou, het gaat niet naar mijn zin. Ik vind dat je weg moet. Zij zei, er moet een einde komen aan de polarisatie. Nog een jaar later zegt Wouter Bos, er moet polarisatie zijn in het debat. Afgezien van wat je van de inhoudelijke standpunten vindt, ondermijn je op zo'n moment natuurlijk wel je eigen minister. Zij zag het anders. Ze zei van, nou, er zijn veel mensen waar het goed mee gaat. Daar moet je een goede relatie mee hebben. De anderen moet je wel aanpakken, maar dat aanpakken, ja, dat was niet iets wat haar hart had. En ik denk dat als je echt de problemen op wil lossen, dan moet je bij die groep die de problemen veroorzaakt, daar moet je je op concentreren en daar moet je maatregelen nemen. Ik ken het verhaal van Henk Kamp. Dat is inmiddels ook zo ongeveer het verhaal van de Partij van de Arbeid geworden. En wat je daar natuurlijk toch heel erg in mist, is dat we ook een groot werkloosheidsprobleem hebben. We hebben een armoedeprobleem. En dat concentreert zich ook onder een grote groep voormalig gastarbeiders en hun kinderen. En dat vereist natuurlijk wel degelijk investeringen. En ik ben er wel altijd blij mee geweest dat mevrouw Vogelaar er ook op wees dat daar kansen geboden moesten worden. Want dat geluid heb ik in de jaren daarvoor nooit van mevrouw Verdonk gehoord. Wat wilt u nog horen in dat spoeddebat eigenlijk, tot slot even? Nou, ik vind dat er verantwoording afgelegd moet worden. Ik bedoel, voor een deel, omdat dat is wat er moet gebeuren bij ministerswisseling. Dat doe je niet alleen in de media, dat doe je in het parlement. Maar ik ben nu toch ook wel benieuwd wat voor versies eigenlijk van dat aftreden er bestaan bij zowel de premier als bij de partijleider als bij de fractie. U heeft een boek geschreven, dat daar heet komt mevrouw Vogelaar niet in voor. Geluk. Daar komt, nee, alleen om die reden als komt ze in dat boek verder niet voor. En het heeft als ondertitel haast, hufterigheid en hyperconsumptie. Voorbij de hyperconsumptie, haast en hufterigheid. Hoe komt het dat wij ons zo hufterig kunnen gedragen? Ja, laat ik als eerste zeggen, dit boek gaat in de eerste plaats over de kredietcrisis. En is daar ook een antwoord op. En mijn analyse is dat ten grondslag aan deze crisis ligt hyperconsumptie. En dat wil zeggen dat wij als samenleving eigenlijk allemaal zo langzamerhand helemaal gericht zijn op eindeloos meer en meer en meer en meer consumeren. We lijden aan stress. Als een gevolg daarvan lijden we aan steeds slechtere omgangsvormen. En eigenlijk realiseren we ons niet, of niet voldoende, dat dat eigenlijk een effect is van onze eigen levensstijl. Neem het boek, lees het op uw gemak. U krijgt straks een handtekening van de auteur. Dat ben ik blij mee. Absoluut. Met een hele lieve opdracht. Een hele lieve opdracht zelfs. Misschien. Misschien. Lili Ratners en Jan-Willem van der Kouwen. Beide ouders van Marlies. Marlies die gisteren is begraven. De politie belde bij ons aan de deur. Eigenlijk met dezelfde mededeling van Marlies is ontvoerd. En ze is nog niet teruggevonden. Ik was bang dat ze gewoon gekidnapt was in de zin van verkracht. En alles wat erbij zou kunnen horen. En ja, wat er dan gebeurt is, weet je natuurlijk niet. Is het dan ook omdat er, wat natuurlijk veel mensen hadden die
hoe de geschiedenis in de krant laatst een soort associatie is met Natalie Holloway? Natuurlijk schiet dat door je heen, maar het vreemde is dat mijn eerste gedachte was... niet de eerste, maar wel toen ik reed naar Leusden toe van... wacht eens even, ze dringen zo aan om naar Bonaire te gaan, de politie. Ze hebben haar vast gevonden, ze is vast al overleden. Wij moeten daarvoor identificatie of andere zaken komen. Dat was eigenlijk mijn eerste gedachte. U hield er meteen rekening mee dat ze dood was? Ja, ik wist het direct. Ja? Toen ik op mijn werk naar de recherche voor me stond... Je denkt in eerste instantie aan een van je andere kinderen. Aan Marlies dacht ik zo gauw niet. Maar toen hij het woord Bonaire noemde, toen wist ik het direct. Ik heb het ook uitgesproken van, dan is zij niet meer.